Zo, welkom allemaal op deze zondag, de 18e februari. Dit is een optocht van 1996 en je zit vooraan in de optocht. Daar beginnen dan mee met een tractatiewagen. Dit jaar niet zo'n grote wagen dan vorig jaar. Het wordt een hele grote vrachtauto met ballonnen. Maar we tracteren ook dit jaar met vlaggetjes. Ja, en je hoort ze al praten. Dat zijn Beer Herraerts samen met zijn dochter Anja. Die verzorgen ieder jaar de intro van de optocht. En je hoort ze goed kwaken. En ze luiden alles in waar we mee gaan beginnen. En iedereen moet zwaaien met dat wat uitgedeeld is, de vlaggetjes. En alle kinderen over de straat krijgen zo'n vlaggetje in de hand gedood. En daar zijn we hier al in beeld. En ze lopen achter de politiewagen. Is dat muziekvereniging Sint Cecilia uit Amerika. En dan komt de ceremoniemeester van de Dreumel, G. van Wegberg, met 2 dansmarietjes op de wagen. De voorzitter zit altijd vooraan, of de ceremoniemeester moet ik zeggen, zit altijd vooraan in de optocht. En je hoort het van Fanfare Sint Cecilia uit Amerika. Die maakt nog even een schoon stukje muziek voor ons. En dit zijn de 2 dansmarietjes waar G. van Wegberg het ganse seizoen zo'n beetje mee mag optrekken. Die alle artiesten ophalen en weer terugbrengen tijdens alle optredens. En hier hebben we eigenlijk de eerste kleine wagen van onze optocht. Dat is Eetje Klaasens en hij stelt voor Milla Delke. Het is een milieubewuste recycling die uitbeeldt. Peerden en ponyvegen vormen de basis voor champignons en paddenstoelteelt. En dat is ongeveer zo'n 450.000 ton aan paardenmest wat er ieder jaar wordt verwerkt. En hij wil op een ludieke manier eens even laten zien dat hier allemaal kan worden uitgebeeld. Een pony met daarachter een mandje hangen waar de vegen denk kunnen worden opgevangen. En de champignons die worden allemaal door kabouter Spilleween uitgedeeld. Ik wil net zeggen, Anita, er is nog een kabouter bij en neem het in de leuke naam. Kabouter Spilleween, Anita, zei je het al. En ook net voor de straat gezet, het staat ze hartstikke schoon verkleed. Hier dat kloontje. Ik weet het zeker, maar volgens mij is het 1 helft van een duo. Ja, als het goed is moeten we nou een duo krijgen. En een duo is meestal 2 mensen, ja. En, al ben ik bang dat dit even een loslopende gek is en er ergens tussendoor zit. Moeilijk met loslopende gekken is dat ze altijd overal tussendoor lopen en nooit op schema blijven. Ja, en dat weet je niet wie waar ze zitten. Nee, daarom. En hier hebben we ons duo, nummer 7. Ons duo, ja, wat volgens de dingen. En er zit John Hermans onder andere bij. Welke van de 2 hij is, misschien zien we het dadelijk nog wel. Ik weet niet of je hem kent dan niet. Hè? Ik ken hem niet, ik zou je niet kunnen vertellen. Wat zeggen ze? Weesloon als een tong op een veerke. En wie loopt erachter? De tang. Juist. En dat is de groep De Doordrukkers. En zij beelden uit het circus van de kaartverkoop voor de zittingsavond en het uitkomen van de prins. En zij willen er een beetje mee zeggen, Anita, dat het feit dat de mensen steeds vroeger willen ze bijvoorbeeld vooraan zitten, bij Van Heister op die kaartjes moeten gaan zitten wachten, bijvoorbeeld kaartjes van de pronkzitting of van het uitkomen van de prins te krijgen. Dan moet het tegenwoordig voor dags van tevoren gaan. En wat hebben ze? Een jel. Ze hebben een jel waarmee ze willen uitbeelden als je te laat komt. Dan heb je pech, want als je later komt als 7 uur 's morgens,
dan zie je het al echt laat. En heb je graag een kans op een kaartje. Ja, en Anita, hebben ze voorgenomen Tijkoster, dat kennen de mensen in Horst wel. Een buschauffeur van Smit en Heintje. En die ook bij de carnavalsvereniging en een druk bezat persoon is. En hier komen wat recreanten van de volleybalvereniging Hoofok. Wegon commercieel, zeggen ze. Ze hebben een actiecomité opgericht voor Spek de Beurs, of het Spek de Beurs. En ja, ze hebben wat kreten op de wagen staan. Je ziet een rund als je met gratjes stunt. Het heeft natuurlijk allemaal te maken met de 2 ton die ze willen gaan verdienen voor gratje. Wat doen ze? Ze verkopen koffie voor een gulden. Bij gratje is het gratis, maar ze doen het voor een gulden. Dat is om de beurs te spekken natuurlijk, hè. En voor de mensen die misschien nog niet weten, ze hebben het van de afgelopen week in de krant kunnen lezen. Er stond Gratje in de krant met een foto over zijn goedgeefsheid. En de volgende wagen die je in beeld zit, dat is een wagen en de mensen kennen dat dingen misschien wel, dat teken, die blokken wat gezet. Dat is van Mission Impossible. En als je deze wagen van Mission Impossible vergelijkt met datgene waar ze een paar jaar geleden mee in de optocht kwamen, dan is het toch een hele verbetering. Dat dacht ik, dat mogen de gast zeggen, misschien wel een 250% verbetering. Zeer zeker. Ja, dit komt schoon over. En de nagemaakte auto, ze hebben er nou geen van de sloop hoeven te halen, ze hebben hem nou zelf gemaakt. En dan draai je ook nog op de carousel. En je ziet het, de prins van Mission Impossible die zit op de carousel. Ik heb trouwens wel het idee niet dat de prins ieder jaar hetzelfde is. Daar heb ik eigenlijk nog niet druk op gelet. Ik moet wel zeggen dat op dit moment de wind een beetje begint te waaien hier. We vangen de eerste regendruppels op. Laten we hopen dat het toch een beetje droog blijft, want het zou jammer zijn voor de optocht. In ieder geval, schutterij Wilhelmina, die trekt zich door niks van aan. Die spelen hier gewoon door. En dit is een duo, nee, dat is een loslopende gek, moet ik even zeggen. Ja, een loslopende gek, Piet Dijkmans. En die heeft overal lachen aan. Hij heeft er hard aan gewerkt, zijn ganse pak zit onder de lak. En wat hier ook nog zit, dat huurt ook nog bij schutterij Wilhelmina. Dit is de schutterij Wilhelmina, dus de drumband en alles. Die maken nog een stukje muziek, of die doen al trommelen geloof ik wel niet, hè? Ja, die drumband, nee, die is altijd redelijk uitgedund, moet ik zeggen. Ja. En dat zien er nog maar een paar, dat verbaast me ieder jaar eigenlijk weer. Komt natuurlijk ook omdat ze achter die schutterij nog een groep hebben lopen. En die huren gewoon ook bij de schutterij. Dat zien misschien wel de niet-muzikanten van de schutterij, want die zien er natuurlijk ook. Dat zien misschien muzikanten die in de fut zien onderhand. Ja, of dat zien de schutters, Louis. Dat zou je ook nog kunnen. Dat zou natuurlijk ook kunnen, hè. Ja. En die beelden allemaal al de dorpsfiguren uit die hier in Horst geweest zijn. Onder andere gaat Lemmescheng, je zit dat hier. Lamtrin, Zwartegraat, Bottermelkslijnen niet te vergeten. En politiebovens. Ja. En waarom doen ze dat? Dat hebben ze eigenlijk gedaan omdat je dat tegenwoordig wel vaker huurt, onder andere in Den Haag. Doordat de centrums van de dorpen en de steden zo moeilijk toegankelijk zien, pelkens en weet ik wat ze allemaal tegenkomen, motorvrije zones, is men in Den Haag ook begonnen met een Van Gent en Loos, zoals ze dat jaren geleden had, met peert en wagen. Nou, je ziet, dat is niet alleen in Den Haag, maar dat is hier in de optocht ook in Horst. Ja, de mensen kunnen trouwens nog ook nog huren, Anita, dat schutterij ook nog kan blazen. Ik zei net dat ze alleen maar deden trommelen, maar ze hebben ook nog blaasinstrumenten. En dit is voor een 90-jarige vrouw in Horst. Jammer, het is net uit beeld. Ik zal het toch even vertellen. 90 en geen mis. Geen heilige mis en ook geen mis met dubbel S. En goed verstaan door die wet wat over hier. En inmiddels zijn we weer al aangekomen bij nummer 15. En dat is een grote groep. En die is van Oetewij. Besteedt maar liefst zo 33 personen. En je ziet het zijn allemaal smurfen. Ze hebben gezegd, 33 jaar de Dreumel. Wie kwam er toen naar Horst? Dat was André Rieu. En het wordt fantastisch voor de grote mensen.
Maar oud en jong, en vooral jong, nou eens aan de beurt te laten komen, hebben zij dat in de optocht opgenomen. Wat zeggen zij? Geen Strauss, maar Smurfenhaus. En wat zei André Jeu? Geen een Haus, maar Strauss. Ja, zo. Dat heb je ganz goed gezegd, Anita. En ze doen ook goede pogingen om een stukje house weg te geven. Ze hebben de goede muziek te vroeg gekozen. Lekker springen en dan blijft er een beetje weer aan bij. Ja. En de volgende, sorry Louis, een grote wagen weer, ja, hè? Dit is het, ja. En dat is een wagen van de vriendenclub. Daaraan wie Verkes Willem. Die zijn de jongensteam gemaakt hebben. En het gaat allemaal over een verwaarloosde junkie die versuft en uitgeteld kijkt naar wat er allemaal op televisie is. Je weet dat Horst ook al in de problemen zit wat betreft de drugs. Het komt overal en het komt ook in Horst en dat willen ze hier een beetje uitbeelden. En je zit hier de junk in de stoel zitten met zijn joint. Ja, wat zit hij onderaan op de wagen? Minenhoop leed in een doop. En die zei ook nog zo fijn, zo van Minenhoop, die leed in een doop. En daarachter zit ik, achter die wagen zit ik in een dealer, omringd door een stel mooie vrouwen. En die wordt achtervolgd door de politie. Dus dit hier, dat is één wagen eigenlijk. En een grote wagen, dit jaar heel veel grote wagens in de optocht. Oorspronkelijk waren het er 11. Ik denk dat er iets minder als grote wagen gaan meejureren voor de grote wagens. Een stuk of 9. 9, ja. 2 die zijn een beetje quasi voor de jurering boven de prijzen gevallen. En dan mogen we deze groep natuurlijk niet vergeten, voordat we het een middengroep, zoals het heet, 15 personen, het zijn geloof ik 8 volwassenen en een 7-tal kinderen. En zij hebben het over de flippo-gekte. Het wordt een absolute rage dit jaar. En ik geloof dat de kinderen er nog steeds mee rondlopen. Je hebt er niet mee gedaan, niet hè? Ik heb er 3 verzameld en toen ben ik gestopt. Oh, je hebt niet zo geen chips? Nee. Maar de jeugd die verzamelt en ze blijven ook maar steeds met nieuwe flippers komen. Dus ze kunnen aan de gang blijven met verzamelen en met chips eten. En je zit het net de straat, het is gewoon hartstikke druk. Mensen zijn wel onderhand genoodzaakt om de paraplu op te maken, want er blijft toch steeds een beetje natigheid naar onder komen. En hier een persoon helemaal in de chipszakken gehuld. Daar hebben ze toch heel wat werk op gehad om dat zo te maken. En hier hebben we weer een loslopende gek. En we dit voor ons nog onduidelijk even wie dat is. Ja, dit lukt natuurlijk wel niet op zijn plaats. Dit is in ieder geval wel een hoffotograaf te zien. Het lijkt een hoffotograaf te zien, ja. En ja, of het nou een loslopende gek is, dat weet ik niet zeker. Hij maakt in ieder geval een foto van een groep, de Knapzak. En een foto van onze cameraman. Je wil misschien wel een beetje concurrent spelen. Kijk, dat gaat erg professioneel. En het hoort volgens mij toch bij deze groep, nummer 18, de Knapzak. En zij zijn bezig met de laatste tocht naar de Locht. En het heeft allemaal te maken met het boerenprotest. Met dit mesbeleid worden we een zeldzaamheid. Je ziet overal langs de stroten, langs de wegen, langs de snelwegen die borden staan. Het protest van de boeren. En misschien heeft de fotograaf niet het wel vast willen leggen wat zij uitbeelden. Ja, want zij willen ze zeggen van we hebben nog maar 1 plekje en dat is de Locht, het museum. En ja, daar zien ze dus echt een zeldzaamheid. En dat is de groep dus, de Knapzak. En dan zien we liefst met 22 personen. Het is natuurlijk de vraag of ze nou voor de laatste keer meedoen, hè, de laatste tocht. Want ze doen ieder jaar mee. Ja. En ieder jaar weer altijd heel verzorgd. Nou ook schitterende kleding. En de muziek tegen u, die komt van de Dreumel CD van dit jaar. Van het Meulenveldkoor, die allemaal mooie kinderliedjes zongen.
En inmiddels zijn we hier niet te denken hier aan een grote wagen van de vriendenclub Gennekwats. En dat gaat ook weer over de drugsoverlast in het centrum van Horst. Ja, en waar speelt zich dat dan altijd af in het centrum van Horst? Bij de bekende paddenstoel. Daar blieken nog wel wat mensen zich te vertoeven die zich bezighouden met drugs of het spuiten of het roken. Ja. Of verhandelen misschien of wel. Of verhandelen. Het is een beetje zo'n klein parkje, zou je kunnen zeggen. En door is het een paar keer vuur gekomen. En je zei dat ze hebben het methadonbusje, hebben ze er al vuur gezaten. Een duvel op de wagen. Met veel geld in het is. Left as een Horst. In Horst. Dat is duo weet wie. En zij hebben een stuk in de laai. Een stuk heeft maar een paraplu opgestoken, want... Ja. En het is een schonstuk niet wat er zit. Een schonstuk, ja. En de optochtcommissie houdt er natuurlijk rekening mee. Vlak daarachter loopt een loslopende gek. En dit heeft niet een stuk in de laai, maar dit heeft een stuk in de kraag. En inmiddels hoorde je ook al, nadat je deze loslopende gek zit, hoorde ook al een stukje muziek. En dat gebeurt allemaal door Fanfare Concordia uit de Meertrek natuurlijk. En je ziet het hier, onze cameraman die probeert even mee te lezen. Misschien ook wel te zingen. Dat is nummer 22 half. Dat is de eerste keer in de optocht dat we halve nummers hebben. En jammer zit hij niet meer in beeld. En een popzanger. Het is wel te hopen dat niet dat hij dat stuk in de kraag toch nog redt tot het eind van de optocht. Ja, dat zal wel lukken. En inmiddels zit hier ook de jeugdprinsenwagen van de Meertrek van de Meulenwiekers. Met daarop prins Pascal II, prinses Christy en de adjudanten Patrick en Patrick. En vanmorgen heeft de prins Pascal II nog de sleutel mogen ontvangen tijdens de sleuteloverdracht in het gasthuis hier in Horst. En zo heten deze dagen alle mensen uit de Meertrek, oftewel de Meulenwiekers. Ik zal u even vertellen waar we stonden. Misschien heb je het al best wel herkend. De optocht is hier op dit moment even een beetje stil. We stonden op de hoek, eigenlijk bij de kerk. We kijken recht tegen de kerk aan. En ik kijk de Hoefstraat in. De Hoefstraat in en de optocht trekt langs het Lambertusplein de Loevenstraat in. En ook zij hebben volgens mij weer zijn geld aan het verzamelen voor een kratje. Dat ken ik anders. En voor de mensen, ze kennen hem wel, dat is onze bekende Frans Koenders, oftewel vroeger als butterrekener Temke. We zien dat gewoon. En dat zal hij wel samen zien met zijn vrouw Mia, denk ik, of niet? Ik weet ze, als je iemand met een koffiekant hebt lopen, dan heeft hij betrekking op de beurs, op een gratje. En daar zijn we onze opperdreumel, burgemeester Vazol. Kijk. En Frans, die brengt de koffie aan de man en die krijgt er zelfs nog geld voor. Nou, ik kan u zeggen, een kopje koffie zoeken met dit weer, dat giet er best wel in. En dan gaat Mia in met het winkelwagentje. Winkelwagentje moet ik zeggen, terwijl Frans de koffie aan het doedelen is. En die haalden nog geld over aan mij door met de optocht en niet hè? Ja, die haalden er over. Die hoeven niet eens een prijs te winnen. Nee. Die zitten er al meteen goed bij. Je ziet het de paraplu's komen naar voren. We hebben straks heel even in de zon gezeten, maar ja, die is nou heel ver weg. Maar de kloon die kan er nog zat mee lagen, dat zit er wel. Dit heeft betrekking op weer een hit van de Waalse Votten kunnen zeggen. Tussen Pruisen en de Piel. En zij zijn gewoon heel trots op dit klein stukje wereld wat hij liet. Limburg. En dat beelden ze hier ook heel erg mooi uit.
Ja, niet dat zijn de wagen die komt uit Den Hegelsum. Die is gemaakt door de vriendenclub Den Diek. En voor de mensen die niet weten, Den Diek op Den Hegelsum, dat is als je van Horst naar 7 nummer rijdt. Kunt op een gegeven moment links op de Van Elzenweg op. En dan hebben de Sint-Jorisweg. Dan komt eigenlijk in de Dieker uit. En door die buurt, die jongens allemaal, die nemen dat toch, of dat wordt toch op Den Hegelsum Den Diek gezegd. En daar komen de jongens vandaan die deze schitterende wagen hebben uitgebeeld. En ik durf wel haast te zeggen. Ik denk dat in het prijzenveld. Ja, maar meer geduurd trekt in op Den Hegelsum mee. Dus hij haalt op Den Hegelsum gegarandeerd de eerste prijs. Dan moeten we even voor afwachten. Maar het is een ontzettend mooie wagen. Heel mooi afgewerkt. Tussen Pruisen en de Piel. In een wereldbol met erop Limburg. In het midden van de wereldbol. En daarbovenuit komt onze prins. Tenminste, ik ga er even vanuit dat het prins Frans de eerste is. Ja. En in dat werelddier willen ze zeggen, toch hadden Udo een bol. De Wazenvoorten wonnen dit jaar met dit nummer het liedjesconcours van Horst. Ze deden ook wel mee aan het Limburgs Songfestival, of zeg maar liedjesconcours, en werden ook verder. Of Zevende is ze geworden, in de middenmoot. Ze zijn in de middenmoot geëindigd. In de middenmoot. En dan komt er nog een van de beurs. Dan zou ik weer zoeken in ons papieren wie dat zou kunnen zien. We kunnen wel een conclusie trekken dat niet dat voor Gratje wordt er veel gedaan in deze optocht. Ze proberen op allerlei manieren hem toch boven water te halen. Ik denk dat Gratje naar de carnaval uit de problemen is. Denk het ook wel. Als er nou veel mensen naartoe gaan en is hij naar de carnaval, kan hij zijn 2 ton wel eens betalen. En een brok aan het begin van de gemeente. En dit is zijn vrienden, de familie Brok en Korstiaans. En ze biel de woonwagenbewoners uit. Ja, een grote groep van 18 personen maar liefst. En ze stonden er hartstikke schoon op. En ze vroegen zich af, waar gaan we hier? Dat weten we hier. En dat is spreuken niet. Wat Geo afvroeg wat dat nou precies wordt. Die kangeroe in die Kapellerhofbuurt. Er zit een kangeroe in die buurt, ja, en hier komt daar Kapellerhof, kangeroebuurt. En wat zeggen ze? Die kunnen alleen maar hoog springen met lege teers. Ja, en dat is de groep nummer 27. En dat is Neutjes 5 die dat uitbeelden allemaal. Het zijn allemaal kangeroes. Met een lege buidel, want anders kunnen ze ook niet hoog springen. Dat is uit de zwaar weer. Ja, ja. En een trampoline erbij. Daar komen Peter Hegger en Peter Koksa onderaan in beeld. Als de bakker en zijn zwangere vrouw. Het brood heeft hem te lang erin gehaald, zegt hij. En laten we hopen dat dat betrekking heeft op dat pikzwarte brood. Zou je het niet maar eten, want het is behoorlijk zwart geworden. Het wordt ook een beetje klef met dit weer, Anita. Ja, het wordt hier ook al een beetje naad. Mijn peren worden naad, maar we gaan even leuk door met deze grote wagen. We zien 18, dat is de groep die het uitbeeldt. En het betrekking op wagens en gladheid. Ja, want er staat ook een spreuk op die wagen. En dat zullen dadelijk ook zien in beeld. Ervaren rijder, vaak onervaren geleider. Je zit hier achter aan het teken met een slippende wagen achterop. En er stond ook nog bij, geloof ik, blij dat ik glij. En dan komt weer een jeugdprins aan. En dit keer is het de jeugdprins van AMC. En dat is prins Koen de Eerste. En inmiddels gaan we al naar nummer 31. En dat is een grote groep van 17 personen. En dat is de familie Lemme en Co. Ik weet niet hoe druk ze al meegedaan hebben in deze optocht, maar dat is al heel druk. Al heel druk. En ook zij zien er al zeer verzorgd uit. Ja.
Ze zeggen dit jaar van het is meer koud dan lemmen ondertussen. Ja. En ik heb het idee dat hij ook steeds groter wordt, die groep. En zij hebben het ook over André Rieu, die walst Horstplat tijdens het 33-jarig jubileumjaar wat de Dreumlet gehouden. Ze haalden André Rieu naar de Meerthal. En dat betekende wel letterlijk een stoomwals en figuurlijk wals. Gewoon door de straten op, of 's middags moet ik zeggen, naar huis toe. En daar gaan ze in, hè? En je ziet het, zelfs de stoomwals, waar André Rieu mee op de televisie soms is met de reclame, wie zullen geen merken nemen, hebben zij erbij. En hartstikke schoon afgewerkt. Zijn ze trouwens op danscursussen geweest van tevoren? Volgens mij wel. Zo te zien, dat gaat heel goed hoor. En dat nog wel midden in de regen. Ik vind het heel knap. Het is echt jammer, het is toch wel gaan regenen. Ik heb me ook de handschoenen aangetrokken, want het kreeg die toch wel een beetje koud. Die mensen die moeten nog in de ganse optocht lopen en ja, zie je dan blazen. Ze blazen zich weer, denk ik. Ja. Fanfare Eendracht uit de Melderslo. Ja, dat is het voordeel niet van fanfare. Die moeten een stukje muziek maken. Als het maar niet te koud is, dan kunnen ze in ieder geval blazen en dan kunnen ze zichzelf een beetje warm houden. Het is niet zo zoals we jaren geleden zoiets gehad hebben dat het zo koud wordt. Dat ze niet kosten blazen, hè? Dat is eigenlijk dat ze gewoon niet kosten blazen, dat de instrumenten dicht gingen zitten. Zo koud is het gelukkig niet. Het is alleen de regen en dit een beetje bederft hij. Maar de mensen blijven allemaal staan. Ik zie echt niemand weglopen. Er zijn wat paraplu's omhoog en andere mensen die hebben zoiets van, och, ik wil een beetje na het. Nou ja. Straks gewoon flink hossen in de Meerthal en dan zien ze wel zo terug. En door hebben de gebroeders Jacobs en zij zien dokter Piersing en assistent. Piercing weer een nieuwe mode voor de jeugd, moet ik wel zeggen. Hè. Ringen, ja, zo ongeveer overal doorheen. Door de neus, door de wangen, door de lip. Door alles, overal door de boek, overal wordt maar kan zelfs door de borsten bij de dames en bij de heren, dus weer ergens anders door. Het hangt overal en zit overal, wordt maar kan zitten. Lijkt mij hier soms wel eens pijnlijk te zien, denk ik er niet. Maar... Ik zou er zelf niet over kiezen, maar er zijn jongeren die dat willen. Zo is dat. En dan wederom een thema voor wat betrekking heeft op het drugsgebruik in Horst. Dit keer zit een drugsdealer, of is het een junk, zit boven op de methadonbus. Het nummer, het busje komt zo. Ja, dat zit ook weer overal terugkomen in de optocht. Een grote spuit heeft hij vast. En om deze wagen lopen ook nog een aantal personen die ook erbij huren. En ze bieden allemaal dingen uit die direct of indirect met drugsgebruik te maken hebben. Zelfs de chauffeuren niet, die beginnen al een beetje te slingeren op de weg. Maar je rookt ook, zie ik. En dit ziet ook vuren, dat hondje. Ja. Het ziet er nog rustig bij te kijken. Wij zijn nog mooi verkleed met een zakdoek. Ja. Gemerkt, dit zitten mensen van Horst toch wel hoog dat die drugs hier ook zien gekomen. Ja, geweldig, wat Jan Jacobs volgens mij even tussendoor. Ja. Kijk wat hij zich ontzettend mooi heeft gemaakt dit jaar. De bekerwinnaar. En ja, hij is gewoon een bekerwinnaar, dat is overduidelijk. Ja, hij wil daarmee zeggen, geen prijs en toch in een beker. En dat hij er veel heeft had kunnen zien. En ook Jan de komt al jaren terug in Horst in een optocht als loslopende gek.
Nou is niet te hopen niet dat hij de bumpjes eruit gesneden heeft, want anders vangt hij ook nog veel water op. Dan heeft hij straks nog veel gewicht. Ja, onder in beeld gewoon voorbij de twee travestieten van Horst. Want ze vroegen zich af waarom travestieten uit Pruisen op onze proclamatieavond. Zien die van Horst niet meer goed staat. Ja. En het wordt uitgebeeld door Erik Kuipers en Sander Jansen. En inmiddels zien we alweer aangekomen bij nummer 37 in de optocht. En een kleine groep van 7 personen uit Horst Zuid nemen ze zich. En komen zich belden uit de Pretcafé de Beurs en Swingcafé de Shuffle. En die twee gaan mobiel met veel muziek en gepraat. En ik denk dat de lokale omroep Rosa Radio ook een beetje naar mij gewerkt heeft. En hier zit er weer een grote wagen. Burgemeester van Zool zit er bovenop. En wat doet hij? Hij onthult dat hele mooie, wel kleine beeld van het carnavalsmonument, zou je kunnen zeggen. Wat is dat? Dat is een pupke, ja, een soort prins, die in een deken gerold is. Ja, dat monument, dat mensen kunnen dat nog terugvinden op het Wilhelminaplein tegenover de Chinezen is het tegenwoordig. Vroeger Koksje, daar heeft het monumentje een definitieve plaats gekregen in Horst. En ze vinden het monument een beetje klein, want ze zeggen burgemeester van Zool moet er zelfs weer op de knieën. Voor de Brummel giet van Zool op de knieën. Ja, en inmiddels trekt er weer een volgende groep voorbij. Ja, dat is een nummer 39 en een kleine wagen. En dat wordt uitgebeeld door de familie Duits. En die beelden de woonwagenbewoners uit in Horst aan de Dekke-Krimmerstraat en de Vonderseweg. En daar komt door zijn eigen jeugdprins aan, prins Roel de Eerste. Hij woont hier in de Loevenstraat, komt dadelijk langs zijn elderlijk huis. Roel Martens met zijn adjudanten Geert Klabbers en Ivo Scheres. Ik kan dadelijk toes nog even zwaaien tegen vader en moeder. Wat een watje, ja. Dat is nou eens een echt watje. En dat watje is Maart Roelofs. Maart Roelofs, ieder jaar is het weer een verrassing. Die verklapt nooit wat hij doet, ook niet aan de optochtcommissie. Die zegt altijd van, kijk maar. Ik kom als verrassing en dit keer dus als watje. En nog als jeugdprins, je kunt het zien, kijkers, die had het kaal, die hadden een dasum gedaan, de paraplu erboven, om het toch een beetje terug te halen. Ja, en de nieuwe bewoners van Horst, ze doen meteen mee met de optocht en zo hoort dat ook. Dit zijn bewoners van het ZVG. En ze boetsen hun huis naar. Ze gaan als duvels van het ZVG. Ja, dat zijn die bewoners en niet de mensen die het niet weten dat die daar aan de Groenewoudstraat wonen en aan de Gastendongstraat en aan de Dekke-Krimmerstraat. En het is hartstikke schond dat die meedoen in Horst aan de optocht. En dan komt de reclame voor onze nieuwe krant daar. Niet iedereen is tevreden met de opzet van de nieuwe krant. Ja, de krant heeft een ganz andere opzet gekregen, een ganz ander beeld. En zij vinden dat de nieuwe krant een beetje tegenvalt. Ja, en ze zeggen dan nog, het enigste waar je de krant mee af kunt vegen, dat is de kop. ik denk dat ze het andersom bedoelen, Louis. Ja, klopt. Het enige waar je een krant voor kunt gebruiken is voor een kont af te vegen. En ze hebben hele grote wc-rollen gemaakt. En allemaal van stukken krant. En de huurt en grote wagen, die hoort er bij. Ja, dat lieken mee een paar billen, moet ik zeggen, wat er op ons afkomt. Ja, we kunnen nog niet zien wat erachter zit. Dat blijft voor ons ook een verrassing. We zitten er twee samen op een bankje de krant te lezen.
grote wagen, daar kunnen we er misschien nog bij zeggen dat niet. Dat is, het bestaat alles uit 14 personen die dat gemaakt hebben. De vriendenclub, de Bubs. En ze hebben er ook weer heel wat werk gehad. Ja. Want al met al hebben ze dus een grote wagen, daarvoor een klein wagentje en nog wat mensen eromheen. En het hoort allemaal bij dat thema wat zij uitbeelden. Je kunt toch zien aan de kraan dat het een beetje veranderd wat hij losmaakt. En dan komt direct voor ons ook de verrassing van hoe ziet de wagen er aan de andere kant doet. Ik zie ook een paar vuut. En een paar bieren aan de zijkant van de box te zien. Ja, en door hem. Den huurt aan de andere kant erbij. Ja. Schut van hij vindt het mijn niks krant, geloof ik. Volgens mij is hij naar Nezen zoeken wat er eerst wel is stond en wat ik nou nimmer kan vingen. Hij is in ieder geval niet erg tevreden over. Ja. Volgens mij is het de krant van gisteren. Ja, kost je dat zien? Ja, volgens mij wel. Kijk hier. De wegwerpmechjes. Dit is van alles wat. De groep heeft van alles wat. En zij houden zich bezig met het milieu. En van daaruit wegwerpmechjes. Die hebben ook veel bekers uit de kaas gehaald en allemaal aan het touwken gedaan. En daarna zit hij alweer hier en getiteld als een kleine wagen, nummer 44. En dat is de Joekskapel, de Rulsberger muzikanten. Met geen waar die vanaf komen? Ja, de Rulsberg. Ja, dat zijn eigenlijk volgens mij de Joekskapel die ontstaan is uit de vriendenclub UVB. Aha. Daar zien het allemaal leden van UVB. Ik zou zeggen, laten we maar een stukje muziek maken. En hier de compagnie, ook zij doen ieder jaar mee. Wat beelden zij uit de PTT van het jaar 2011. Dat heeft natuurlijk van alles te maken met onze prins, die ook bij de PTT werkt. En dit zien de postbodes van het jaar 2011. Het is alleen de vraag niet of we rond het jaar 2011 misschien nog wat postbodes hebben. Want we krijgen dan alles via de computer. Dat je dan elektronisch. Ja. Ik denk dat die postbodes... Die moeten misschien allemaal van achter aan de computer zitten. Ja, ik denk het wel. Ze hebben wel supersonische pakken na. Ja, zoiets. Maar ik ben benieuwd. 2011. Ja, onze prins die werkt bij de PTT en hier hebben we weer een volgende groep. Ook weer heel mooi. In de stoel een bekende Horster of een bekende Limburger. En wie is dat dit keer? Mevrouw Greveldingen. Wie zien er wel zitten, ziet op dat grote spanbord wat er aankomt. En dit zien de buren van onze prins. Ik was net aan Tika niet over het beeld. Ik denk, zou je er nou er tussendoor geschoten zien? Dat is een duo en dat zijn de buren van prins Frans ten eerste. En Frans die wil zijn honden verkopen met Kas en ik kwijt. En zijn vogels heeft hij al opgeruimd om het via allemaal te kunnen betalen. Ja, de hond die loopt hier dus nog rond en die moet nog een baas zoeken. Nou ja, misschien kun je als carnavalsdag nog niet door. Kan je niet meer een hiering schellen woensdag. En dit huurt nog allemaal bij de vrouw in de stoel, mevrouw Greveldingen. Wat huurt er allemaal bij? Er huren de kiesmannen bij, die hier rond zit lopen. Er huren bodyguards bij, die zien er ook bij. En er huren natuurlijk ook danseressen bij. Die zorgen we straks al met die witte pompoenen voorbij trekken. En je ziet het, hier zit mevrouw Greveldinger in de stoel.
Ja. En een grote jel gaat even van ons voorbij. Dus, de cheerladies van Elsbeemde. Ja. Ze zijn er helemaal zitten. Daar hebben ze weer. En volgens mij hebben ze trouwens, als de mensen dat straks gezien hebben, volgens mij hebben ze de echte mevrouw Greeuweldinger nog bereid gevonden om in de stoel te zetten. Ze leek er anders wel op. Dit is trouwens buurt de Elsbeemde. Ik weet niet of je dat gedacht had, Louis. Ja. Maar buurtvereniging Elsbeemde, die beelden dit uit. En zij kunnen eventueel de wisselbeker winnen. Als ze dit jaar winnen, dan hebben ze hem 5 keer gewonnen. En als je hem 5 keer wint, dan moet je hem halen. Bij de categorie grote groepen. Ja, en inmiddels komen we bij groep nummer 49. En dat is een grote wagen. En die is van Jong Nederland Meertrek. En die nemen zich Deep Shit. En het gaat allemaal over de tegenstellingen tussen een hete zomer en een koude winter. Ja, ik geloof dat die ergens zijn verloren. Want dit is het Dendron College, Louis. Want ik kon het al niet goed toesbrengen. Het Dendron College, ze zeggen dat is net een schaakspel. Op alle plaatsen in Horst hebben de lokale en de leerlingen en de leraren. Die worden echt als pionnen en als schaakstukken door Horst gestuurd. En je moet gewoon overdag maar eens door Horst lopen. Je zit altijd de jeugd op de fiets door het centrum gaan. Van de ene school naar de andere. Dat is meer een reisschool op dit moment nog eens dingen. Maar volgend schooljaar wordt dat allemaal opgelost met de nieuwe school volgens mij is het ook een half uur minder gym per week, hè? Denk het wel, ja. Dat doen die fietsend. Ja. En ik word het van Doornelaan, wil ik zeggen. Daar komt straks de nieuwe school. Ja. Bouw. En op dit moment pendelen ze veel tussen de Alde LTS en de Alde Huishoudschool. Ze zitten handvaardigheid in het LTS-gebouw, Frans in de Huishoudschoolgebouw. Voor biologie moeten ze ook naar de LTS. Kregen ze misschien wel veel reiskostenvergoeding, voor de leraren misschien. Ja, dat leed eraf. Dat boven een bepaald aantal kilometers schiet Louis, dat schiet niet zo, maar. En dit is ook aan het genieten van een optocht. Janse Pop, de groenteman. En dat heeft te maken met de scheidsrechter Dick Jol. Doorgestoken kaart. Dit is ook een heel stuk al opgetrokken in een optocht. En inmiddels zien we nummer 53 Anita in de optocht. Dat is buurtvereniging De Nastrik met Circus Tank Theo. En dat is ook meer informatie over. Dat is ook een schitterende wagen, een hele grote olifant. Bij Theo en Marleen op de Venloseweg, daar kun je gewoon tanken. Gewerkt worden, daar bedient op Boewenken. Maar er zo het laatst troep in de grond bij de kamp en dat vonden Theo en Marleen geen ramp. Er wordt gesaneerd, gegraven en gedaan en met tanken moest hij in de regen staan. Bij het grote openingsfeest kwam voor Marleen zelfs haar lievelingsbiest en dat is hier ook gekomen. Want zij spaart olifanten, houten, porseleinen, dikke, dunne, grote en kleine. En allemaal kost een ritje maken. Marleen zelf begon heel te kwaken. Wat met de opening eigenlijk niet is gelukt, dat is de Noordstrik wel gelukt. Kom maar naar de optocht kijken, je zit het hier, want Marleen die zit op de olifant. En denk Theo, die ontbruikt zeker niet, want hij kijkt die olifant krek in de reet. Dat was heel bijzonder, de olifant, hè? Ja, dit was heel bijzonder. En wij zijn hier ook Marleen voor op de slurf zitten. Ik geloof niet dat ze dat bij de echte heeft gedaan, hè? Nee, volgens mij durft ze dat niet. En Theo die hier dan is gewoon doorgegaan met werken. Theo zit klaar met
Met de slang voor de volgende tank. Die laagt altijd en dan zie je altijd boete. Ja. En inmiddels zijn we alweer aangekomen in nummer 54 en een grote groep van liefst 40 personen door de Klepklatsers, oftewel de hockeyclub van Horst. En je zag het net al in beeld, zij beelden uit, leven is een fluitje van een cent. En daarmee geven ze ook regelmatig een fluitconcert, dus dat zullen we eens afwachten en niet of ze dat direct ook doen. Volgens mij gaat het er bijna gebeuren, ze zien zich een beetje aan het verzamelen. Ik denk dat dit een van de grootste groepen is, of niet, 40 personen die meedoen aan een optocht. Ja, ik denk het wel. Ze hebben allerlei soorten fluitjes bezig. En André Rieu, dan is er... ja, André, wat er achter het bord ziet, dat kan ik niet goed lezen. Ik heb nou korter in beeld. André Rieu. Niet Rieu, maar Rieu. Kijk, daar komt ons fluitconcert aan. Ze blazen ook continu op die fluitjes die ze in de mond hebben. Allemaal scheidsrechters fluitjes van de hockeyclub. En ook die zien er ieder jaar met een grote groep bij in de optocht van Horst. En dan komt de gradste fluit daar, de panfluit, wij hebben de gradste en de zworsten. Ik zou niet zeggen, maar dat is ook een fluit. Een glasfluit. De oren gaan er bijna van toeten. Een hoerenfluit zit even bij komen. Een klassieke fluit. En de dwarsfluit zie je ook nog niet, hè? Ja, die hadden we net al genoemd, ja. En hier komt Den Hegersum voorbij, muziekvereniging Sint Hubertus. En ik kan misschien nog bij zeggen, Anita, het duo wat wij volgens ons niet nou hebben, wat uitbeelden van Gratje, laat maar zitten over de koffie, dat is inmiddels al lang voorbij, want dat heb ik straks al door beeld zien komen. Dus dat hebben met die duo's, dat die loslopende gekken, die lopen soms op plaatsen. Maar wij zijn volgens ons liefst niet zou je hebben. Ik denk dat die met dit weer ook geer een beetje harder lopen. Dat is het voordeel van een loslopende gek of een duo, die kunnen snel zorgen dat ze bij de meertal komen. En dan zijn we alweer aangekomen in nummer 56 in een kleine groep van 5 personen. Het restje noemen ze zich. En ook zij hebben het over het monument van de carnavalsvereniging. En zij beelden dat letterlijk goed. Dat pupke wat in een deken gerold zit. De deken hebben zij bezig. En ik ben even gedocumenteerd met deze een kabaal. We hebben hier onder Sint Hubertus en Blazen samen met de neven het hele grote fluitconcert. We kunnen elkaar bijna niet verstaan. Ja, volgens mij zien die elkaar een beetje zo aan het blazen. We kijken wie het hartstikke kan. Maar dan denk ik toch dat die van Sint Hubertus meer oom hebben als die van de hockeyclub. Die zijn ook geoefend, hè? In blazen. Ja. Het restje met het beeldje van de carnavalsvereniging. En hier hebben de vriendenclub de jongste toes. En het heeft te maken met koks, altijd prijs. De prijzen worden altijd weggehaald door koks bij de grote en bij de kleine wagens. En hoe beelden ze dat uit? Ze hebben een kok in het midden staan. Dat is de kok met de K. En koks, de zit er de koks met de C. En dit is ook wel een schitterende wagen wat zij goed gebeeld hebben. En misschien stiet dat wel aan niet op het nummer volgend wat komt, nummer 58. En dat is namelijk Jan Cox, samen met zijn vriendin, ze noemen zich Cox Roefs is dat. En die Jan zit ook, ieder jaar zit hij in de optocht. En hij heeft nou weer een schitterend zoet gebeeld. En deze keer beeldt hij uit dat er een fris windje waait door Horeca Horst.
Want er zijn allemaal nieuwe uitbaters gekomen. En Swingcafé de Shuffle is in een nieuwe uitbater gekomen. Eetcafé Soesdijk. Bij de Jordaan is een nieuwe gekomen. In het centrum is een nieuwe gekomen. In Koppes tegenwoordig Grand Café Koenders. Dus overal zitten nieuwe uitbaters in. En wat dat betreft heeft Jan een schitterend apparaat gemaakt. Er zitten liefst 8 ventilatoren en diverse elektromotoren aan. En de nadruk ligt op wind en lucht en lammerwijen. En Jan die beeldt altijd wat extra zoet in. Hij heeft altijd heel veel schone ideeën. Dat lammerwijen, dat zullen ook veel mensen denken deze dagen. Ik denk het ook wel. En als ik het goed heb, het Jan zijn vriendin is dat Sandra Roefs. Is in ieder geval Roefs van het Tinderse Neek. En door zien we bij de volgende muziekgezelschap. En dat is ons eigen Koninklijke Harmonie Oethorst. Ja, niet aan die harmonie, die hebben dit jaar met druk, want ze hebben meetrekken aan de optocht. Ze hebben het Boerenbruiloftsgezelschap dit jaar, wat straks nog zal komen. Dus ze hebben het hartstikke druk dit seizoen. En zij zullen ongetwijfeld dadelijk ook wat gaan spelen. En voor de mensen die het misschien nog niet gezien hebben, maar ze hebben ook een nieuwe tambrometer. Maar dat komt omdat een tambrometer van de harmonie is dit jaar Boer Broedspaar. Dat is namelijk de zoon van Verhobes. En die loopt normaal is een tambrometer. En nu hebben ze deze keer Herman Zondag bereid gevonden. Want hier zit hem in beeld, eigenlijk de tambrometer van de harmonie. En dat is de zoon van Verhobes. En die is het Igor Hobes, Anita. En Sandra Beerde, dat is het Boerenbroedspaar. En allemaal kinderen die blikjes uitdelen, die betrekking hebben op de boerenbruiloft. Het is natuurlijk een heel groot gezelschap, de harmonie. Ze hebben leden genoeg en ze kunnen dat goed daar. Dat dacht ik ook wel, ja. Is het niet de tweede keer dat ze de boerenbruiloft hebben? Dat is misschien al de derde keer, Anita. Misschien al want de derde. harmonie heeft ze al verschillende keren gehad. En je kunt nu ieder jaar weer opnieuw aanmelden. En als je er interesse in hebt, en dan kiest een drummer, kiest er een vereniging uit die dat eventueel bereid is om dat allemaal te doen. En ook de harmonie heeft dit jaar, je hebt het misschien al een keer in beeld gezien. En de politie erbij, op een Solex. En dit jaar hebben we dat ook weer gezeten bij het Boerenbroedspaar. Vooraan in de koets en daarachter zitten weer die dikke belzen, zoals je dat op de horst zo mooi kunt zeggen. Waar de rest van het ganse spelersgroep in zit. Daar komen ze aan. Ja, hier zitten die peert wel mooi in beeld met al het getuig wat ze hebben. En er is gewoon een kar erachter. En dinsdag is natuurlijk de dag voor deze mensen. Dinsdag is de boerenbruiloft en dan worden ze in de onecht verbonden. Ja. En je ziet het ook, het boerenmos ontbruikt ook wel niet dit jaar op deze keer. Ze hebben het toch nog de winter door kunnen slijpen. De lange vorstperiode die we achter de rug hebben, hebben ze toch nog wat boerenmos kunnen vingen om de keer mee te versieren. En je ziet het Jongenaal stiert naar de straat om naar deze schone optocht van de 34e optocht van een Dreumel te kijken. Het is inmiddels ook weer een beetje droog geworden. Ja, Sunke komt er weer lichtelijk erdoor. En onze politieagenten kunnen dus even informeren hoe het met de rest van het gezelschap stiert. En dan komen ze al rinkelend aan. En voor de mensen die het misschien herkend hebben, dat is Hans Steenmets, onze politieagent. Maar die weet wel hoe dat moet, want dat is een beroepsmilitair, dus die weet al hoe je over de straat moet gaan. En dan komen de dansbritjes aan, de dansgarde. Ieder jaar kijken ze echt wat voor weer het is, maar ze moeten even goed zo door de straat, hè? Ja, ja. En ze doen dat gewoon, ik vind het heel knap. En ze hebben ook toen daar zo gedaan om een beetje beschermd te zien tegen de kelt.
En voor die dansbrietjes is hij de voorzitter Jan Nabbe samen met Vorst Primus in de hele mooie kar. Ja, en Vorst Primus dat zit voor Jan Schattery. Dat is de vorst van dit jaar, of van dit jaar. Sinds vorig jaar is hij vorst. Het vorig jaar was hij er niet, toen was hij op vakantie. En nu heeft hij zijn eerste seizoen als Vorst Primus mogen presenteren. En je kent Jan misschien ook nog wel als hij is ooit prins geweest, ook in het Reumelrijk. En als je de voorzitter en de vorst voorbij ziet komen, betekent dat wij al redelijk richting einde van de optocht gaan. En wie is er al helemaal achteraan? Dat is natuurlijk onze prins. Onze prins Frans de Eerste. Oftewel Frans Spijker. Onze postbode uit Horst. En ik kan er misschien nog even bij vertellen, Anita, voor de mensen, en ik denk dat dat toch wel een primeur is voor Horst. Deze prinsenwagen die nu in het Reumelrijk zit rijden, het is echt waar, hier nergens al de Pielhaas-prins te opstaan. Aangezien ze in Venray geen prinsenwagen kosten bouwen, zijn die genoodzaakt geweest om in Horst de prinsenwagen te komen lenen. Het is wel een mooie, ze weten wat ze kiezen. Daarom, ik denk dat het hele eer is voor Horst dat deze prinsenwagen morgen ook in het Pielhaas-rijk rond mocht trekken. Louis, heb je al gezegd wie er allemaal op staat op deze wagen? Nee, ik heb nog maar één prins Frans de Eerste genoemd, prins Frans Spijker. Ja, en wie is die prinses? Die zit er niet bij, maar we willen er toch wel even noemen. Ik wel even noemen, ja. Wilma en zijn adjudanten, die zien er natuurlijk wel bij. Dat is Ab Jansen en Guus Herraads. En die met brilken op, dat is Ab Jansen. En ik zei dat de Rood van 11 voor het eerst gekleed gaat in plastic jassen. Ja, dat heb ik ook nooit geweten, dat die zo'n uitrusting hebben. En ik ben altijd die mooie zwarte jassen hebben, maar ze zijn zeker bang dat ze toch net weren. Die gaat misschien wel uit. En zoals de prins betaamt, gooit hij met snoep. Je zit, die gaat langzaam neven het Lambertusplein en zo de Loevenstraat in, want hij moet nog een heel traject afleggen. Ja, dit is nog maar het begin van een optocht, hij moet naar verschillende straten gaan. En het is te hopen voor de prins dat het weer zo een beetje blijft hoe het nou is. Dan haalt hij tenminste terug straks de Meerthal. Dit wordt het voor 1996, de optocht, de 34ste optocht van een Dreumel. Een hele mooie optocht met veel nummers, 64 nummers. Een lange optocht, een klein beetje regen hebben we gehad. Maar op dit moment komt het zon weer een beetje naar voren. Ik hoop dat je hebt genoten van deze beelden. En wie weet tot volgend jaar. Wie weet ja bij de 34e optocht 1997. Wat ons betreft groetjes. Majoren van handel in koe, schub en peer.